Onze nieuwe YouTube-video brengt ons vandaag naar Vleteren, tussen Kortrijk en Ieper. Deze week brengen we eerst het interview dat we hadden met Katrien Sampers, die samen met haar man Nicolas Christiaans de brouwerij Deka runt. In deze video wordt soms verwezen naar een gesprek met hoofdbrouwer Jeroen over de bieren van brouwerij Deka. Maar dat interview brengen we in onze volgende video. Zo heb je alvast nog iets om naar uit te kijken. Dag Katrien, dank je voor de uitnodiging. Graag gedaan. Bedankt voor je interesse. Graag gedaan. Ik ben blij dat ik hier eens ben mogen komen kijken en ben verbaasd, of aangenaam verrast eerder gezegd, over hoe het er hier uitziet. Nu, Deka Brouwerij is wel een gevestigde naam, maar vertel eens, hoe is het ontstaan en waar staan we nu met Deka Brouwerij? Oké, wij zijn de derde eigenaars van deze brouwerij en mijn man is de vijfde generatie uit een brouwersfamilie. En mijn schoonpapa heeft in 1980 de brouwerij gekocht van de familie De Kaasstekker. En zij hebben ooit de eerste 4 letters van hun naam gebruikt om het brouwerij Deka te noemen. En waarom heeft mijn schoonpapa deze brouwerij gekocht? Zijn job bestond er eigenlijk in om in Afrika in opdracht van klanten brouwerijen en mouterijen te gaan bouwen. En hij heeft deze brouwerij gekocht als een soort modelbrouwerij om te tonen aan zijn potentiële klant wat is de brouwerij, wat zijn de mogelijkheden. Maar die 2 jobs, dat was moeilijk te combineren. En toen hij 61 was, heeft hij zijn job in Afrika stopgezet en is dan eigenlijk terug naar België gekomen om samen met zijn zoon, mijn man, de brouwerij terug nieuw leven in te blazen. Ja. En deze brouwerij werd ooit gebouwd in 1920. Daarvoor stond er een brouwerij voor de kerk in het dorp, maar die werd vernietigd in de Eerste Wereldoorlog. En in 1920 heeft de familie Van Este dan deze brouwerij gebouwd. Het was de bedoeling dat de brouwerij ging worden verder gezet door de familie Van Este, maar de nazaat is plots overleden, waardoor er geen opvolging was. En dan werd de brouwerij verkocht aan de familie De Kaasstekker. Ja, het is iets wat hier in de brouwerij ook te merken valt. Hè. Die authenticiteit die komt wel heel vaak terug. Er zijn moderne toetsen, maar toch wordt er de nadruk gelegd op die authenticiteit, de traditie. Dat vinden we heel belangrijk om in onze renovaties altijd zoveel mogelijk het authentieke te respecteren, maar zeker met de moderne toets en aangepast aan de vele eisen waar we onderhevig aan zijn. Jullie produceren best wel wat. Wat is jullie brouwcapaciteit momenteel? Wij brouwen ongeveer 5000 hectoliter bier per jaar. Dat zijn ongeveer 1,5 miljoen flesjes bier. Ja. Elke keer als we brouwen, brouwen we 3000 liter bier. Zelf brouwen we 9 basisbieren, als zijn de Deka bier. We hebben dan nog een aantal limited edition bieren dat we maken, maar daarnaast hebben wij gasbrouwers. Dat zijn mensen die onze brouwinstallatie gebruiken om hun bier te brouwen. En wij hebben ongeveer een 12-tal gasbrouwers, voornamelijk hier uit de ruime regio. Ja, en het zijn echt gasbrouwers, dus het is... of doen jullie dat ook brouwen voor een bierfirma, of zeggen jullie nee, hier is de installatie? De bedoeling dat de brouwer dan effectief aanwezig is en dan zijn of haar bier hier komt brouwen. Maar wij zijn altijd bereid om die mensen te helpen met onze kennis, met onze expertise, geen probleem. Ja. Dus, ik heb toevallig gisteren nog een Mageklop trippel gedronken en die wordt dus hier ook door Pimi gebrouwen. Klopt. De bieren die jullie zelf brouwen, voornamelijk onder het label van Vleteren tegenwoordig. Welke bieren zijn dat dan tegenwoordig die op de markt zijn? We hebben 3 basisbieren waar het ooit mee gestart is. Een blonde van 5 graden, eentje van 8 graden en een bruine van 8 graden. Dan hebben we 4 bieren 1 jaar gerijpt op eiken vaten. Aan het blonde bier hebben we whisky toegevoegd. Aan het bruine bier hebben we porto toegevoegd. Telkens een van 8 graden en een van 12 graden. Ja. Dan hebben we nog een IPA of een IPA, de zuurgrasschopper. En dan hebben we tot slot nog een Vleteren Imperial Stout. Dat is een stevige van 10 graden. Maar die 2 laatste bieren zijn eigenlijk bieren naar de receptuur van brouwmeester Jeroen. Die hier werkt en heel veel competenties heeft. En die we misschien straks ook nog eventjes met plezier. spreken. Ja.
Ja, ja en de bieren worden nu onder de naam Vleteren Ja. Uitgebracht. Ja, daar hangt voor veel mensen natuurlijk al meteen de connotatie met West-Vleteren Ja. aan vast. Hebben jullie daar ooit hinder van ondervonden? Of is dat een vloek of een zegen, de naam? Destijds, eerst ga ik meegeven waarom kiezen we voor de naam Vleteren. Wel, wij liggen met onze brouwerij in de fusiegemeente Vleteren. En destijds heeft mijn man gepolst bij de paters in West-Vleteren of er daar een probleem mee was met die naam Vleteren, die we wensen te geven aan onze bier. Maar dat was geen probleem. En ons type bieren is volledig anders dan de bieren van de paters. Dus het is geen imitatiegedrag. Ja. Ja, het is een grote brouwerij en het is een familiebedrijf. Ja. Kan je even aangeven hoe dat de taakverdeling er ongeveer uitziet? Naast onze brouwerij hebben wij ook een drankenhandel die in de namiddag open is en de zaterdag, waar er dan 1, 2 medewerkers actief zijn. In de brouwerij hebben wij dan nog mijn man als brouwmeester, maar Jeroen ook als brouwmeester. Dan hebben we nog een tweetal medewerkers die eigenlijk meehelpen in de productie met de voorbereiding. Schoonmaak, heel belangrijk. Veel schoonmaak. En daarvoor zijn er nog veel handen nodig. Dus het takenpakket van de mensen die hier werken, van mijn man, van ik, dat is nogal divers. Dus heel veel afwisseling. Ja. Iets wat daar bij veel brouwers terugkomt, is, je komt ze heel vaak tegen op bierfestivals. Nu, zeker op de kleinere heb ik jullie nog niet tegengekomen. Is dat iets waar jullie mee bezig zijn? Of, Wij nemen op jaarbasis deel aan gemiddeld 5 tot 6 bierfestivals. We zijn daar heel selectief in, omdat dat heel veel energie en toch wel tijd vraagt. En wij zijn met onze bezoekbrouwerij en bar elke zaterdag open van 1 tot 6 uur en dan nog eens deelnemen aan een bierfestival. Ja, het is niet altijd evident om het geregeld te krijgen, maar we willen toch wel af en toe een keer naar buiten komen. Ja. Maar niet te veel. Nee. Selectief. Ja, en dat zijn dan de bierfestivals met wat gevestigdere namen? Tot op heden, onze deelname aan bierfestivals was voornamelijk hier in de zeer ruime omgeving. Ja. En is dat dan ook geen nadeel? Want dan ga je misschien minder een nieuw publiek aanboren, dat je in dezelfde omgeving blijft? Ja, maar wij gaan bijvoorbeeld nooit 3 jaar na elkaar, 4 jaar na elkaar deelnemen aan een bierfestival. We proberen daar wel wat variatie in te krijgen. En ook, het is mijn man of ik, of uitzonderlijk Jeroen, die aanwezig is op het bierfestival. We hebben ook nog een tweeling van 3 jaar. We moeten het allemaal geregeld krijgen. Heel vaak krijgen we ook de vraag uit de buurt van Limburg om deel te nemen aan een bierfestival. Maar voorlopig zijn we daar nog niet op ingegaan. Nee. Maar wie weet naar de toekomst toe. Wordt vervolgd. Ja, dan krijgen we jullie misschien toch nog te zien buiten de streek. Hebben jullie zelf een favoriete brouwer? Zijn er brouwers, dat mag uit België of uit het buitenland zijn, waar dat jullie zelf nog naar opkijken? Wij hebben eigenlijk respect voor elke brouwer die met heel veel passie zijn of haar bier brouwt. Dat kan minder gekend zijn, dat kan gekend zijn. Ja, maar een hele, iemand waar we enorm naar opkijken, dat hebben we niet specifiek. We staan eigenlijk open voor heel veel. Ja. En voor ons als brouwer is het altijd leuk om een keer op bezoek te gaan in een andere brouwerij. Groot, klein, doet er niet toe. Het is verrijkend. En een beetje in dezelfde lijn, is er een bepaald bier waar je altijd naar zou teruggrijpen? Dat je zegt van, als ik nu niets anders meer in mijn frigo mag steken, dan is het dat bier. Voor mij persoonlijk een bier met een iets wat zachte afdronk, iets fruitigs, maar daarvoor niet zoet. Ik denk bijvoorbeeld, een beetje chauvinistisch aan ons bier, de Vleteren 8 Blond. Is een blond bier, fruitig van toetsen, moutig van karakter. Die zachte smaak die
terug in komt, door de hoofdgisting in open gistkuipen die gebeurt bij ons, dat is persoonlijk mijn favoriet. Zeer uitgesproken smaken liggen mij persoonlijk ietsje minder. Maar goed, ik ben nog maar sinds begin 2020 meegestapt in de zaak, dus ik heb al heel veel ontdekt. En mijn smaakpapillen evolueren ook wel. Ja. Dus wie weet op termijn ga ik een IPA of dergelijke meer ook erg weten te appreciëren. Ja, dus als ik u binnen een paar jaar opnieuw interview, dan is dat een heel ander antwoord misschien. Wie weet. Wordt Maar, vervolgd. Ja. Ja. Je bent er nog maar sinds 2020 ingestapt, zei je. Hoe heeft je parcours je tot daartoe geleid dat je er pas in 2020 bent bijgekomen? Wel, mijn man is eigenlijk een oude jeugdliefde uit 1998, die ik 20 jaar later terug tegen het lijf ben gelopen. Voorjaar 2018. Dat was de klikker wel. En ik was toen op dat ogenblik directeur van een woonzorgcentrum. Ik was al bijna 10 jaar, maar ik had reeds een paar jaar niet meer de gewenste arbeidsvreugde. En ik hielp je dan wel mee in Brouwerij Dika, zo achter de schermen. En op die manier heb ik eigenlijk de smaak te pakken gekregen. En mijn man kon wel extra hulp gebruiken. En dan heb ik beslist om mijn job stop te zetten en hier mee te stappen in de zaak. Het was voor mij wel een immense carrièrewending. Maar goed, ik ben nog altijd blij met mijn keuze. Ja, En er was ook een kinderwens. En goed, dat is dan gelukt om op een natuurlijke manier nog zwanger te worden. Was toch wel 40 plus. En het is ook een keuze om zelf te zorgen voor onze kinderen. Dus de keuze om hier mee te helpen in de zaak zorgde ervoor dat het mij ook wel lukt om veel in te staan voor de zorg voor de kinderen. Ja, en een van de kinderen heeft een naam die de traditie ook nog eens voortzet. Ja. In onze familie is het de traditie dat de eerstgeboren zoon altijd George noemt. Mijn man is de 5e generatie uit de brouwersfamilie. Hij heet officieel George Nicolas, maar zijn roepnaam is Nicolas. En inderdaad, onze tweeling, de eerstgeboren zoon, noemt officieel George, maar we kiezen voor de roepnaam Arthur. En de tweede zoon noemt Marius en heeft als tweede naam George gekregen. Zij zijn eigenlijk de 6e generaties. Ja, bij ons is het 6 generaties, 1 naam. Ja. En dan is er ook nog het bier dat George noemt, Ja, dat ook nog inderdaad. in het gamma zit. Dat is de George 4. Dat is een bier dat mijn man heeft gemaakt als eerbetoon aan het onverwachte overlijden van zijn papa. Dat is ongeveer 10 jaar geleden. Hij is eigenlijk gestorven in een kettingbotsing op de autosnelweg hier niet zo ver vandaan. En zijn papa was eigenlijk op bezoek of op weg naar de brouwerij. Voor mijn man een immens verlies en als eerbetoon heeft hij dan de George 4 gemaakt. Ja. Dat is eigenlijk een blond bier van 8 graden, waar we een kleine hoeveelheid whisky hebben dan toegevoegd, 1 jaar gerijpt op grote eikenvaten. Oké. Ja, het is hier niet alleen de brouwerij inderdaad. Er komt heel wat bij kijken. Je gaf het net al aan, er is een shop ook. We zitten nu in de degustatieruimte. Het is wel een drankenhandel en een biershop, ook een brouwerij, maar en een degustatieruimte. En ik vond dat mijn man veel meer naar buiten moest komen met zijn bier. En we hebben een brouwerij, het is een mooi pareltje, en we willen dat tonen aan de mensen. Vandaar de keuze om halverwege 2019 te investeren in deze degustatieruimte. De mensen die op bezoek komen, tonen dan met heel veel plezier onze brouwerij en daarna kunnen ze dan iets degusteren in onze degustatieruimte. Wij ontvangen niet enkel groepen, maar ook individuele bezoekers zijn van harte welkom. Elke zaterdag van 1 tot 6 uitgezonderd in de maand december zijn we gesloten. In 2019 dan de degustatieruimte geopend, zei je. Kwestie van timing misschien wel een beetje ongelukkig natuurlijk. We hebben dan inderdaad, iedereen kent het, de corona gehad en een paar keer moeten sluiten. Maar goed, we zijn dat heel goed te boven gekomen. Ja, gelukkig wel. De Nederlands sprekende toerist is eigenlijk heel snel teruggekomen. De Engels sprekende toerist hinkt wat achterop.
We zijn heel blij met de opkomst die we wekelijks hebben. Ja. Ja. Mensen uit de buurt, mensen die op vakantie zijn in onze regio. Ja, het is een divers publiek. Ja. Ja, en zeker als het dan kan gecombineerd worden met een bezoek aan de brouwerij, om eens een blik achter de schermen te krijgen, geeft toch meteen een heel ander gevoel dan gewoon in een cafeetje binnenstappen om daar iets te degusteren. Ja. Ik persoonlijk vind het zelf ook heel belangrijk, of ik hecht heel veel belang aan het verhaal achter een product. En wij geven ook graag aan onze bezoekers, als ze geïnteresseerd zijn, het verhaal mee achter onze bieren. En dat wordt eigenlijk wel geapprecieerd, blijft ook langer hangen. Zeker. En voor mij persoonlijk smaakt een product dan anders als ik het verhaal heb gehoord, beleefd. Ja. Zeker en vast. Nog een vraag die in hetzelfde lijn ligt als dat ik net van de favoriete brouwer en het bier. De beruchte Jeff Pierens vraag. Hoeveel alcoholgehalte heeft een ideaal bier voor jou? Dat is een vraag dat ik liever doorspeel naar brouwmeester Jeroen, die straks met heel veel passie zal vertellen over zijn project met de barrel age vaten. Okay. Voor mij persoonlijk niet te hoog in alcoholgehalte, iets van 8 graden. Maar dat is mijn mening. Hè? Ja. Niet te hoog. Ja. Oh ja, goed, ja. Nee, goed. Je favoriete bierstijl staat hier ook nog op, maar daar heb je al min of meer geantwoord met het blonde, het zachte karakter van jullie bier. Misschien toch nog even, al wordt het dan misschien wat meer technisch, maar misschien toch nog niet. Je sprak daarnet, het heeft een zacht karakter door de open vergistingstanks. Ja. Uniek in onze brouwerij, sedert jaar en dag, gebeurt de hoofdgisting in open hiskuipen. Daardoor is de smaak van ons bier opvallend zacht. Maar wij hebben geen zuur bier. Dus dat is eigenlijk een afgesloten ruimte met een kleine deuropening. En het bier hist daar ongeveer 2 tot 3, 4 dagen. Dat is een beetje afhankelijk van het seizoen en het soort bier. Maar dat geeft een typische zachte smaak. Iets dat voor ons heel belangrijk is. Vrij uniek in de ruime regio. Wie in de ruime regio heeft er dat ook nog? Ja, dat zijn de Paters en Westvleten en de Donnebrouwers in Eesen. Die werken ook nog met open hiskuipen. Ja, dus open gistkuipen, maar zonder eigenlijk de infectie erin te krijgen van de lucht. Echt puur afgesloten. Ja. We gaan bijvoorbeeld ook nooit in die ruimte met bezoek. Want als we binnengaan in die ruimte, zorgt dat voor luchtverplaatsing. Dan kan het CO2-laagje dat drijft boven het bier verspoeld raken. En dan komt ons bier in contact met zuurstof of met bacteriën. En dan hebben we bier met smaakafwijking. Iets dat we helemaal niet willen. Nee. Dan laat je over aan de anderen die echt open gistkuipen werken. Die volop voor de verzuring willen gaan. Bij ons is er geen sprake van verzuring. Als je deze video leuk vond, deel deze dan gerust met je vrienden, kennissen of familie. Abonneer je op dit kanaal, zodat je geen enkele video moet missen. De volledige interviews zijn ook steeds te beluisteren als podcast. Er is ook een Patreon-pagina om Post My Beer te helpen bij het maken van nieuwe video's en podcasts. En je kan natuurlijk ook altijd de website van Post My Beer bezoeken, om voor jezelf of als cadeau een ontdekkingsbox met leuke bieren te bestellen. Maar je kan op de website ook merchandise kopen. School en tot de volgende video.